Na de boekingen komen nu de annuleringen binnen. Het is maandag 27 juli. Dit is Zeeland Nu. Belgen huiverig voor bezoek aan Zeeland. 35 miljoen nodig voor nieuwe energiecentrale. En Joannathan blijft bij fietsen betrokken. Goedenavond. De afgelopen weken stroomden de boekingen en reserveringen binnen bij de Zeeuwse vakantieparken en campings. Maar nu het aantal coronabesmettingen weer stijgt, ook in Zeeland, ziet de recreatiesector een kentering. In plaats van boeken wordt er nu geannuleerd. De annuleringen die gedaan worden, komen opvallend vaak van Belgen. Dus op dit moment zien we in België dat het aantal besmettingen aan het oplopen is. En dat heeft wat gevolgen voor ondernemers die er zijn. Met name in de horeca, dat mensen hebben een reservering gemaakt om bijvoorbeeld te komen eten. Daar zien ondernemers dat er wat meer geannuleerd wordt. En als we het hebben over verblijf, dan zien we daar nog in hele kleine aantallen dat dat ook zichtbaar is. Wat geannuleerd wordt is wel weer vrij snel ingevuld. Maar het is goed mogelijk dat het aantal annuleringen de komende tijd verder toeneemt. Dat is afhankelijk van hoe het zich ontwikkelt, denk ik, in de Belgische omgeving. En ook hoe de Zeeuwse besmettingen natuurlijk ontwikkelen. Tot op dit moment zien we volgens mij dat het allemaal nog goed beheersbaar is. Dus op de korte termijn verwacht ik dat eigenlijk nog niet. Maar ja, het is koffiedik kijken. Dus volgens mij moeten we dat gewoon goed in de gaten houden met elkaar. En bij mij aangeschoven is Mark Rijk. Mark, wat mij ook niet bevorderend lijkt, zijn al die Belgische burgemeesters die oproepen doen. Klopt, vorige week hadden we nog de burgemeester van Deinze. Die zei van, ga niet naar Zeeland. En vandaag is daarbij gekomen de burgemeester van Knokke-Heist, de heer Lippes. Ook hij geeft aan, ga niet meer naar Nederland. We hebben genoeg winkels hier en we hebben nog genoeg mogelijkheden hier om ze uiteindelijk wat ze zoeken. Ze kunnen het hier gemakkelijk vinden. In Nederland ze respecteren geen enkele structuur. Ik vind dat op zijn minst zeer spijtig, maar van Nederland is Nederland en ze doen wat ze willen. Ik ben zeer gelukkig dat ik Belg ben. Mark, hoe reageert de veiligheidsregio hierop? Dit is de reactie van de veiligheidsregio. Een blaadje met 7 regels tekst. Nou ja, daarin geven ze wel aan dat ze het in ieder geval niet via de media willen uitvechten. Nou, wat erin staat is dat ze onder andere kennisgeving aannemen van de reactie natuurlijk van de burgemeester. En ze willen vooral benadrukken de verschillen tussen Nederland en België. Want ja, die zijn er natuurlijk. Ja, hier in Nederland geen mondkapjesplicht natuurlijk. Maar ook de zogenoemde bubbels, die zijn er niet. In België mag je gewoon met 15 mensen mag je uit gaan eten bijvoorbeeld. Ja, dat mag hier natuurlijk niet. Overigens is zojuist bekend geworden dat die bubbels terug worden geschroefd van 15 naar 5. Nou ja, goed, een aanscherping dus, maar blijft hangen. Die mondkapjes blijft voor verwarring zorgen. Ja, een heleboel verwijten natuurlijk naar elkaar. Ja, en ook hier natuurlijk groeit de discussie. Ja, en de VVV die hoort toch wel wisselende geluiden hoor, van Belgische toeristen. Want waar de ene het heel gek vindt dat er geen mondkapjesplicht is, vindt de andere het eigenlijk wel heel fijn. Wat de Belgische toeristen aangeeft is dat een mondkapje, dat ze het vreemd vinden dat in Nederland bijvoorbeeld geen mondkapje gedragen wordt. Tegelijkertijd als ze hier zijn, dan zien we ook dat ze hem heel snel weer afdoen. Dus daar wordt wat dubbel op gereageerd. Er zijn ook mensen die speciaal naar Zeeland of naar Nederland komen en zeggen, daar hoef ik tenminste mijn mondkapje niet op te doen. Ja, geen mondkapje. Inderdaad, ja, want de VVV en de veiligheidsregio die zeggen van, als je het nou fijn vindt om er nou één te dragen, ja, dan mag je er gewoon één op. Dus je bent gewoon vrij. Wil je er één op doen, dan kan dat gewoon. Mark Rijk, dankjewel. De provincie wil heel graag een blauwe energiecentrale. Maar het is onzeker of Zeeland ook daadwerkelijk zo'n centrale krijgt. Er is wel een bedrijf dat enthousiast is en er één wil bouwen, maar daar is wel geld voor nodig. Zo'n 35 miljoen euro. Hier zou de blauwe energiecentrale ongeveer moeten komen. Op de Philipsdam, vlak bij de kruising met de Grevelingendam. Er ligt al een energieinfrastructuur, de netwerkaansluitingen. Waar de inwoners kunnen we mooi op inprikken. Dus wat dat betreft zijn zeg even dan de aansluitkosten en infrastructurele kosten zijn zeer behapbaar. We kennen windenergie en zonne-energie, maar een blauwe energiecentrale haalt elektriciteit uit water. En dat zou in dit gebied moeten gebeuren, waar zout en zoetwater elkaar ontmoeten. En via een ingewikkeld systeem van ionen en membranen kan er dan energie uit water gehaald worden. En volgens de bedenkers van dit systeem zitten daar veel voordelen aan. Wat gaan we doen als het niet waait en als het donker is? Ja, we willen toch stroom hebben. Nu gaat dat nog met kolengestookte of gasgestookte energiecentrales. Maar als we een eindje verder in de tijd zijn en we zijn van het gas af en de kolen af,
En dan denk ik dat onze blauwe energie helemaal zo slecht nog niet is, want die doet het vol continu. Eind vorig jaar sprak de provincie al met het bedrijf Redstack dat de energiecentrale zou willen bouwen. Maar sindsdien is het stil. Ja, er zijn ook nog patiënten nodig. We moeten productieapparatuur gaan bouwen om de membranen, de stacks te maken. De bouw van deze centrale kost minimaal 35 miljoen euro. In eerste instantie is het echt aan de initiatiefnemers zelf om die middelen bij elkaar te brengen. En ja, als daar een rol zou kunnen zijn, is daar zeker met ons over te spreken. Maar het is eerst aan hen zelf. En natuurlijk moeten we dan hier nog de vergunningen gaan aanvragen, precies het goede plekje zoeken, deels in het water, deels op het land. De grote vraag is hoe groot de kans moet worden geacht dat over 5 jaar een blauwe energiecentrale in Zeeland staat. Ik denk wel dat het groter is dan 50% dat hier een dergelijke installatie zal komen. En dan gefaseerd. Eentje om te demonstreren en daarna eentje die ook dan economisch zeer rendabel zal zijn. Redstack hoopt de 35 miljoen binnen een jaar bij elkaar te hebben. Hij werd 8 keer Zeeuws Sporter van het jaar met een verstandelijke beperking en behaalde talloze Nederlandse titels in de ID-klasse. Jonathan Duinkerke. En hoewel hij in januari stopte met wielrennen, heeft hij de sport niet verlaten. Want hij is nu namelijk mechanicien. Sinds dit seizoen is Jonathan Duinkerke actief bij wielerploeg Willebrord Wil Vooruit. Waar hij eerst op trainingskamp meeging als renner, doet hij dat nu als mechanicien. En dat is toch iets heel anders. Normaal als renner wordt er alles voor je gedaan. Dan kan je trainen en je stapt op de fiets. En daarna ga je lekker op je bed liggen. En nu ben je eigenlijk meer bezig. Je zet 's ochtends de fietsen klaar. Als ze terugkomen zorg je dat de fietsen weer nagekeken worden. 'S Avonds doe je er nog wat aan. Duinkerke wilde na zijn carrière iets in het wielrennen blijven doen. En eerder ging hij als mechanicien mee tijdens de veldritwedstrijden van Shirin en Lindy van Anrooy. En vanaf toen wist Duinkerke wat hij wilde. Hij is ook vooral heel leergierig. Want Jonathan, als je hem vanuit het wielrennen kent, is natuurlijk altijd heel fanatiek. En als hij ergens aan begint, dan doet hij dat ook 100%. En dat is met het mechanieker ook zeker niet anders. Dat Duinkerke niet meer meerijdt met de groep vindt hij nog wel een beetje jammer. Goh, als ze dan vandaag zo omhoog rijden en ik zie ze afzien, dan denk ik, het is wel makkelijk dat ik in de auto zit. Maar aan de andere kant denk ik ook wel van, ik zou vandaag ook wel willen fietsen. Maar het is, het is goed geweest zoals het is. Weet je, ik heb een mooie carrière gehad en op een duur moet je gewoon daar keuzes in maken, zeg maar. Toch kan Duinkerke het niet laten om even met de renners mee te klimmen. Ja, het is wel een sfeermaker. Ja, Jona kan je er goed bij hebben als je ergens op etappekoers bent of als je net zoals nu op trainingskamp zit. Het is een hele leuke jongen om erbij te hebben. Hou je wel van een geintje? Ja, maar hun ook, dus dat scheelt. Ik ben wel een beetje op jou, David, die hond. Mooi vent ben jij. Veel Zeeuwse kinderen keken vroeger naar de serie Muis en Leeuw op tv. En bijna 20 jaar later vindt Dylan de Moor uit Kruiningen het weer de hoogste tijd dat er een Zeeuws kindervriendenduo op tv komt. En vandaag werd daar de eerste proefaflevering voor opgenomen met Oenkie en Boenkie. Camera. Loopt. Geluid. Loopt. Scène 1, take 1. Actie. Ik wil eigenlijk al van vroegs af aan wil ik dingen voor kinderen doen. En toen ben ik eigenlijk zelf afleveringen gaan schrijven, ook films voor mezelf. En toen ben ik op dit tegengekomen van Oenkie en Boenkie. Ik schrik me een petje. Mijn inspiratie komt vooral richting Ernst en Bobby Bastianadian, zeg maar. Dat vind ik gewoon heel leuk. Het is leerzaam, het is grappig en dat vind ik ook wel een mooi iets voor kinderen. Paaseieren aan het zoeken. Weer verstopte paaseiers die in boom stronken. Nee, Oelewapper, ik ben hout aan het hakken voor het kampvuur van vanavond. Oh, help! Oenkie is gek geworden. Nou, ik heb contact gehad met Avrotros en de man die uitzendt voor Zep en Zeppelin, die wil deze proefaflevering graag bekijken. Ik zou het sowieso wel leuk vinden als het ergens op tv komt of het komt in Zeeland een beetje in aanraking of scholen kijken daarnaar. Dat zou ik wel heel leuk vinden. Komt voor elkaar, hè? Pannenkoeken bakken. Als dat maar goed gaat. Oké, top. Opname stop. Het was vannacht nat en bewolkt vooral. Later werd het wel wat droger en ook zonniger. En het werk, zoals u ziet, gaat altijd door op het land. Regen of geen regen. Morgen blijft het op een paar kleine buitjes droog, maar wel met een krachtige wind uit het westen. Maar de dagen erna blijft het grotendeels ook droog en wordt het warmer. En die wind van morgen is dan weer goed nieuws voor mensen met een zeilboot. Goedemorgen. Heb je een beetje opgeruimd?
Wil je ook binnen kijken dan? Ja, ook binnen. Ik kom er gewoon hoor. Oh, wat leuk. Oh, dit vind ik zo gezellig. Ja, en hoe het er verder uitziet, ziet u straks in Trots op Zeeland, gevolgd door het uitgebreidere weerbericht. En voor nu nog een fijne avond.